jullie hebben ook, ik vind dat wel altijd zo mooi, van de club. Ja, nee, dat de rang, het doet zelfs altijd een beetje militair aan, vind ik. Is dat zo? Ja, nou met de rangen en standen, hè. Ja. U bent echt de baas. U bent de Met president. gezicht naar buiten ben ik inderdaad het voorkomen. Maar om nou te zeggen ik ben de baas, nee, wij maken het samen. Wij doen dat samen, ja. Maar iemand moet toch uiteindelijk de eindverantwoordelijkheid hebben, hè? Dat wel. Dat lijkt me dan, dat is met Daar meneer... zijn wij samen. Dat doen Dat is wij ook met samen. meneer Trump is toch, die is president, die is dus ook eindverantwoordelijk voor, Nee, voor ook alles dat wat hij is zegt gewoon en een doet. puppet. Oh, dat is een puppet. In het grote Wordt een geheel touwtje getrokken. wordt een touwtje getrokken. Hij doet dat voor, want hij wordt ook betaald door. Maar hij luistert niet naar de mensen. Ik heb te luisteren naar iedereen bij ons binnen de club. Waarom? Die weg volgen wij. Ja. Niet ik, niet hij, niet u, wij. Wij samen. Samen. Ja. Is dat er ook, hè? We hadden goed. Ja, samen. maar dat is eigenlijk wat alle motorclubs van enige naam die ook werken Ja. met de president. U bent bent u de penningmeester? Dat zeggen ze. De treasurer. Ja. hè? Ja. U bewaakt de contributies, de schatkist. Ik bewaak van alles. Ja. Klopt. Hè, maar dat is dat al die motorclubs van enige naam die zeggen van wij zijn een broederschap. Hè? Het is Ja. één voor alle voor één. Beetje de Ja. musketiersgedachte. Ja, dat wil ik niet zeggen. Het is inderdaad wel, je bent samen en je doet het samen en je staat er voor elkaar samen. En Wildfire, hoe wild zijn jullie? Niet. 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 Wij Nee. willen niet in het kwaad daglicht in het nieuws komen. Wij willen zelfs de motorrijder weer terug zien te krijgen naar een gewoon lid van de maatschappij. Want we worden nu overal een beetje buitengeschoven. Ja. Ja, jullie hebben, dat was ook een van mijn vragen, maar u begint er nu zelf over. Hebben jullie er last van? Wat is last? Laten we het andersom draaien. Wij krijgen wel eens dusdanig fijne begeleiding en controle van de overheid. Of onze motoren wel in orde zijn, of onze papieren in orde zijn, of ons rijbewijs geldig is. Dat is sociale controle van die mensen. Het is maar hoe je het vertelt. Die sociale controle kan dus ook inhouden dat jullie dadelijk even aan de kant gezet worden of alles in orde is van de auto, papieren. Hebben wij ook. Ja. Wij hebben het iets meer met regelmaat. Is af en toe niet leuk. Nee, maar dan moet je wel eens tot 10 tellen. Nee. Nee? Nee. Die mensen doen zijn werk. Dus ja, ik wou zeggen, mensen doen zijn werk en ja. Ik ga die mensen kunt- niet afvallen. Waarom Nee. niet? Als je ze nodig hebt, dan zijn het zulke mensen. Ik vind het echt leuk. Ik kan dat niet vaak genoeg zeggen. Ik vind het echt leuk dat ik nu eens een keer met een president, of moet ik president zeggen? Ja, een gewoon. president van een motorclub spreek. Want die zie je maar heel weinig in de publiciteit, omdat dan zie je niet de president, maar dan zie je de advocaat. Hebben jullie er ook een? Nee. Jullie hebben er geen? Nee. Ik drink af en toe een advocaat, maar dat is wel jammer. Ja, maar de dingen, nee. Jullie hebben niet eens een advocaat. Niet nodig. Ik hoop nooit. Ik hoop nooit. Nee. We zijn ook niet zo gek groot. We doen ons eigen. Hoeveel leden hebben jullie? Genoeg. Dat klinkt wel heel mysterieus. Nee. Er zijn dingen, daar doet er eigenlijk weinig toe. Het zou meer mogen, tuurlijk. Dat is leuk. Hoe meer zielen, hoe meer vreugd. Maar om nou te zeggen van, we moeten leden hebben. Nee, het moet bij ons passen. Je moet een klik hebben en ik denk dat dat heel belangrijk is. Wij staan nog steeds voor Brotherhood en het moet bij ons passen. En wat anderen zeggen, is heel leuk. En daar zullen we best naar luisteren. Maar we blijven toch als eigen. Gaat dat dan, als iemand nou zegt van ik zou bij Wildfire willen Ja. komen, hè? Ja. Hoe gaat dat dan? Word je dan word je gewogen, neem ik aan. Dan gaan we eerst kijken van, pas jij bij ons? Vinden wij jou passend binnen onze club? Zo ja, nou, dan begint het proces. En wat is het proces? Ik ben Van super benieuwd. hangaround naar prospect, naar full patch, naar full member. En wat moet je daarvoor doen?
Niks speciaals. Nee, niks Nee? aparts. Nee, daar Echt niet. Daar Daar valt wordt- stap mee. Bij ons is dat gewoon het er voor elkaar zijn. Het samen weggaan. Ja. Het samen bij elkaar zijn. En een klik hebben met elkaar. Dat is Ja. eigenlijk wel heel belangrijk. En wanneer maak je dan als bestuur de afweging van die gaan we nu doorschuiven naar het volgende level? Als het past en klikt. Als het past en klikt binnen de club. En dat gaat vanzelf, Ja. als het goed is. Ja. Ja. En past het niet. Ja, Ja, dan even scheiden- goede vrienden, maar dan Scheiden ja. onze wegen. Ja. Komen jullie ze wel eens tegen? Ja, natuurlijk komen jullie ze tegen. De mannen van de motorclubs die Ja, wat vaker ook. Ja, in de publiciteit komen. Tuurlijk. Kom, Hoe gaat dat? Is dat ook... dat gaat gewoon met wederzijds respect. Ja. Afgelopen zondag waren we in Veghel. Daar stonden alle grote clubs, wat volgens de overheid niet samen kan. Ja. Liep gebroedelijk langs elkaar, schudde handen en dat ging allemaal. Waarom kan het wel? Waarom kan het de motorrijder onderling dat wel langs zich neerleggen? Waarom kan de overheid dat Juist, niet? het is gewoon een soort heksenjacht, denk ik. Denken wij allemaal. Ja, En er wordt ja. van alles uitgevochten, maar dat is echt niet zo. Ja, haal het voorbeeld maar aan. Zondag. Alles loopt langs elkaar. Het maakt niet En uit van door club A elkaar. tot club B tot club C. Dat loopt langs elkaar, er wordt goeiedag gezegd. Handje even bijpraten en door. Door. Maar bij de ene motorclub gebeurt dan We zijn nu net weer woorden. vaker dat anders Geen woorden dan... in de mond leggen. Hè? Nee, maar, Nee. Nee, maar ik Ik ga niemand beschermen, alleen nee, als nee, eigen. nee, nee, maar ik kijk wel even naar... Wat de media doet. Ja, nee, maar Ja, maar kijk, wij kunnen- wij zijn natuurlijk ook niet alleen maar... kijk, ik sta hier nou omdat ik gewoon Ja? het verhaal wel helder Ja. wil hebben. Hè? En waarom hoor ik nooit iets over het clubhuis van Wildfire, waar stront aan de knikker is. En wel over het clubhuis van motorclub A of motorclub B. En waarom sta ik nu wel met de president van Wildfire te praten en niet met de advocaat van de club? Want dat is toch raar? Vind je dat raar? Nee, dat vind ik Ja. niet Soms- raar. Als medium, als media, Ja, wat wij ja. in dit geval zijn, vraagt om een reactie van de motorclub en je krijgt per definitie altijd de advocaat. Dat is toch raar? Als je Omdat niks te die verbergen hebt. Ja. Waarom? Daarom zeg ik ook, Ja. ik vind dit zo leuk. Ik ga nu even andersom draaien. Er is Ja. een militaire motorclub. Ja, Groen-wit geallieerde superclubs. Rood-wit, geel-zwart, noem het maar op. Voor mij superclubs. Waarom? Die jongens die staan ergens voor. Die jongens die worden aan de kant geschoven bij défilés. Dan Ja. praat ik nu over de groen-witte. Die jongens die lopen met zulke rijen medailles. Die worden nog niet eens te woord gestaan. Omdat ze in een vest lopen. Terwijl ze dan wel 2 of 3 weken van tevoren bij de burgemeester in het groene pak mogen komen met decoraties voor een foto. Dan zijn ze wel goed genoeg. En als ze ons land verdedigen, her en der in de wereld. dat vind ik een hele mooie vergelijking die u nu maakt. Want wij hebben het er ook wel eens over gehad. Als je kijkt naar het ontstaan van, als ik de feiten een beetje goed op een rijtje Ja. heb. Hè? Het ontstaan bijvoorbeeld van de Hells Angels. Hè? Ja. Daar zaten heel veel Vietnam-veteranen bij. Die kwamen terug in de maatschappij in Amerika. Die werden uitgekotst. Ja, In plaats van dat ze bedankt werden voor Ja. hun diensten voor het land. Die kwamen terug met een hoop trauma's en psychische problemen. Die werden niet opgevangen. En die hebben op een gegeven moment, volgens mij, hebben die gezegd van weet je wat. Wij beginnen een eigen broederschap. Ja. Met onze eigen normen en waarden. Maar we letten wel op elkaar. ja. En we vangen elkaar op. En dat doen Dus- ze nog steeds. Dus precies, want dat doen jullie ook, Ja. begrijp ik uit jullie verhaal. Ja. Zou je dus eigenlijk mogen concluderen, even misschien iets korter Ja, door de ja. bocht dan je gemiddeld met een Harley doet, dat al dat gedoe wat overheden nu hebben, Ja? vinden ze zelf met motorclubs, dat overheden dat ook niet aan zichzelf te wijten hebben. Als ze in het begin beter hadden gelet op die veteranen die terugkwamen, Ook. dan, Ja. hadden die mensen nooit hun eigen motorclubs Jawel, hoeven op te jawel, richten of jawel. wat dan ook. Nee, Ja. dat staat los van elkaar. dat Dat wou staat ik los zeggen. van elkaar. Tuurlijk, je zoekt iets. Ik ben ook een ex-militair. Ik heb 12 jaar gediend.
terzijde. Ik sta nu voor de broederschap waar ik voor gekozen heb. Waarom? Ik voelde mijn eigen daar thuis. Ja, en iedereen heeft dat denk ik in zijn eigen En of Eigen club. club. Ja, Hij heeft in club A, Een gedeelte Pietje in club B. militairen. Ja, dat is. Het in de burgermaatschappij moeilijk hebben. Ja. Want die broederschap die je bij Defensie hebt, ik neem aan, u heeft ook nog de diensttijd meegemaakt. Goed zo. Ja, dat bedoel ik. Ik heb de laatste ja. dienstplichtige binnengehaald en uitgezwaaid. Ja. Leuk. Weet u nog met wie u op de kamer lag? Ja, nee. Dat is wat het leuke van. Dat is- Dat je komt met heel verschillend pluimage bij elkaar op een Ja. kamertje te liggen. Ja. Hè? En het botert allemaal. Ondanks dat mensen enorm verschillend zijn. Je moet samenwerken. Ja, ja. Bij ons is het geen moet, Nee, is het een vrije keus. dan Ja, ik komt snap hij- het. Ja. Ik snap het. Maar dat je dus uit de militaire dienst en nog steeds jongens veel dienend, hè, Ja. die dat in de burgermaatschappij niet vinden. Ja. Een broederschap, dat is niet voor alleen in het weekend. Dat is voor altijd gewoon. Dat is 24/7. En dan komen we toch weer even terug, want we moeten Ja. gaan afronden, want onze tijd zit er nu op. Hoe zou, volgens jullie optiek, want ik denk dat het, zoals het er nu voor staat, als je kijkt naar het imago van motorclubs in Ja. Nederland, dat het in elk geval scheef is. Ja, qua media wordt er zo gebracht. Media en overheid, maar Ja. niet alle media, hè? Want volgens mij hebben wij nou een heel goed gesprek samen. Ja, dat klopt. ja, ja. En dit gaan we ook Ja. uitzenden als jullie het goed vinden. Ja, ja. Om ook Ja. eens een keer want hier wordt ook niet meer in geknipt. Wij zenden dit Nee, dat gewoon weet zo ik. uit. Ja? het programma. Hoe zouden we dat nou op de termijn beter kunnen krijgen? Op de termijn Ligt dat dan alleen maar aan de media, alleen maar aan overheden? Ik Of denk- ligt het ook een beetje aan bepaalde motorclubs? Nee, dit Nee, ik ligt denk niet aan niet. motorclubs, Ik het denk ligt dat- aan Ja. individuele. Als er iemand die een kanariewietje kweekt, ja, staat niet heel die vogelvereniging in het nieuws. Juist. Ik denk dat mensen wat minder zijn eigen moeten laten beïnvloeden door media en overheden. Ja. En kom eens kijken, een open dag. Waarom worden open dagen bijvoorbeeld afgesloten? Net als afgelopen zondag in Veghel. Er zijn heel veel dingen waar clubs En of, dat of kan, en dat mag evenementen allemaal. waar En het- mensen naartoe komen. Ja. Kom er naartoe Ja. en er gebeurt niks. Dat is toch Waarom ook clubs worden de A tot en met Harley-dagen Z. afgelast? Ja, ook al. Ja. Ja. Dat gaat allemaal een beetje te ver. Ja, dat gaat inderdaad ver. En waarom? Omdat er zogenaamd iets zou kunnen gebeuren. Nou, wij hebben nog nooit niks meegemaakt. En wij komen van club A tot en met club Z. En we zien iedereen. En het is een handje geven. Handje En we geven. werken- Ja, goed.